We verwachten ongeveer 13.000 mensen over het hele weekend. En ja, in de piekmomenten zijn er zeker 3.000 tot 4.000 mensen hier op het terrein. De laatste puntjes moeten nog op de i, maar het Stroonheim-festival vindt van tongersdei af weer plak. Nou is het vooral een kwestie van opbouwen. Nou ja, we hebben ongeveer 300 vrijwilligers die van allerlei verschillende functies doen. Nou ja, voor het treinteam hebben we een soort kernteam van een man of 8 jongen. En daaromheen hebben we dan ook nog een 60-tal vrijwilligers, unieke vrijwilligers die oudij of jongens helpen om dit op te bouwen. Een van die honderden vrijwilligers is Johan Mulder. Hij doet dit al een aantal jaar. Nee, momenteel ben we bezig met de opbouw ervan. Dus op de achtergrond is het misschien ik ben bezig met de banken in elkaar te zetten. En van de morgen gaan we de bar in elkaar zetten. Een paar dagen hiervoor gaan we de tent nog je opzetten. Dus ja, van alles wat. Er ontstaat gewoon een soort kameraadschap onderling. We zitten hier op de grens van Friesland en Greensland. We zijn hier met Greenslanders en Friesen aan het werk. Geen probleem, dus hartstikke goed. Dat maakt het leuk. Mij gaan de schouders eronder. Haast 300 vrijwilligers zorgen ervoor dat meer dan 13.000 bezoekers de dagen om Hemelveert hinnen verschate bands en artiesten beleven kennen. Die sfeer is nevens Mulder uniek. Het is een hele rustige sfeer. Wat ik zelf ook mooi vind, ten opzichte van andere festivals, is dat je geen alcohol schonken wordt. Dus dat er geen beveiliging is bijvoorbeeld en dat het dan echt gewoon heel vriendelijk en gemoedelijk is. En dat jouwt dan wel een oor karakter dan de festivals in de buurt.